Goedenavond allemaal, beste mensen. Hartelijk welkom op het Henseniusplein en onder het toeziend oog van Hensenius die daar achter staat opgesteld, zijn wij vanavond getuigen van een heel bijzondere gebeurtenis. Een optreden van het orkest van de Koninklijke Luchtmacht. En dit is wat zij vanavond gaan uitvoeren in wereldprimeur. Dus als u vanavond thuis komt, kunt u zeggen, ik was erbij. Er werden al wat mensen verwelkomd. Ik ben zo vrij om er toch nog wat mensen aan toe te voegen. In alle bescheidenheid. Ik verwelkom in ieder geval ook de militaire attaché van de Duitse Bondsrepubliek, kapitein Terzee Helbig. Hartstikke fijn dat hij hier ook aanwezig is. Ik begroet een aantal collega-burgemeesters. Het is altijd fijn als je als burgemeester van een plaats collega-burgemeesters mag verwelkomen. En dan hoop je maar dat zij van afgunst een traantje wegpinken. Van, nou, dat is toch wel een hele mooie gemeente. Ik heet van harte welkom de burgemeesters van de gemeente Bergen, de gemeente Gennep, de gemeente Deurne, de gemeente Sint-Antonis en zeker ook in het bijzonder van de gemeente Gemert-Bakel, meneer Van Veen. Want Gemert-Bakel is ook een gemeente op wiens grondgebied de luitenant-generaal Best-kazerne is gesitueerd. Hartelijk welkom, collega burgemeesters. En ik wil ook toch speciaal even noemen onze fractievoorzitters, de fractievoorzitters van onze gemeenteraad. Zij zijn ook in het bijzonder uitgenodigd en ik stel het zeer op prijs dat zij hier aanwezig zijn. Ja, beste mensen, u gaat straks dus getuige zijn van een wereldprimeur. En dat is u aangeboden in samenwerking met de gemeente Venray door de dienst grondgebonden luchtverdedigingscommando. Dat klinkt buitengewoon ingewikkeld, maar weet dat deze dienst in essentie nu 100 jaar bestaat, zei het 100 jaar geleden onder een andere naam. In 1989 kwamen de luchtverdedigers met hun materieel vanuit Duitsland naar Venray. Dat had alles te maken met het einde van de Koude Oorlog. En toen heeft het kabinet moeten nadenken over, ja, waar moeten wij nu dat materieel dat in Duitsland staat gaan opstellen in Nederland. En men had smaak, men heeft gekozen voor Venray, de toenmalige vliegbasis De Peel. En inmiddels is die vliegbasis een landmachtkazerne, luisterend naar de naam luitenant-generaal Best-kazerne. Maar het bijzondere van deze plek is toch dat het nog steeds een hoog luchtmachtgehalte heeft. Vandaar dat dus daar is gevestigd de dienst grondgebonden luchtverdediging van Nederland. En onlangs werd ik benaderd door het Veteraneninstituut om mee te werken vandaag aan de uitreiking van een draaginsigne. De Nobelprijs voor de Vrede. En kapitein of kolonel Gielen zal dat aanstonds uitleggen wat dat precies inhoudt. Een aantal van de decorandi heeft het draaginsigne al per post ontvangen, maar dat vonden wij toch een klein beetje killetjes. Dus we willen toch recht doen aan hun inzet voor vrede en veiligheid in de hele wereld. En op die manier, op deze plek, de insignes op een wat officiëlere manier op te spelden. En het is dan ook een hele grote eer om dat vandaag te doen in aanwezigheid van het fantastische orkest van de Koninklijke Luchtmacht. Ik geef nu graag het woord aan kolonel Peter Gielen, die een en ander nog verder zal uitleggen. En dan gaan we over tot de uitreiking van de insignes. Kolonel. Geachte inwoners van Venray, gasten, geachte genodigden, VIP's, super VIP, eigenlijk ook nog, hartelijk welkom. Bijzonder u hier allemaal in zo'n grote getale te zien. En ik ben blij dat we samen met de gemeente Venray u dit concert mogen aanbieden van een van de, zo ik als landmachter mag zeggen, uniekste kapels van de krijgsmacht. En ja, hoor ik achter me. Ik zou, zoals de burgemeester zei,
wat uitleggen over het dragensinje wat we gaan uitreiken. In 1988 is aan de 13 VN-vredesmachten die in de periode van 1948 tot 1988 een vredesoperatie uitvoerden, de Nobelprijs voor de Vrede toegekend. In de jaren tot 1988 heeft Nederland deelgenomen aan 8 van die VN-vredesmissies in Libanon, Israël, Egypte, voormalig Papua-Nieuw-Guinea, Congo, Jemen, India, Pakistan en Palestina. Als erkenning voor de ruim 9000 Nederlandse veteranen die destijds aan deze VN-missies hebben deelgenomen, heeft de minister van Defensie in 2014 besloten een draaginsigne Nobelprijs VN-militairen in te stellen. De mensen die hier voor u staan hebben deelgenomen aan UNIFIL. En ik denk dat de wat ouderen onder ons dat nog wel kunnen herinneren. Nederland leverde van maart 1979 tot 24 oktober 1985 militairen aan de United Nations Interim Force in Lebanon, oftewel dus UNIFIL. Tot 1983 was dat in de vorm van een bataljon, Dutch Bat. En daarna 4 keer een compagnie, Dutch Koi. Het 44e Panzerinfanteriebataljon Johan Willem Friso, destijds gevestigd in Zuid-Laren, leverde de meest dienstplichtige militairen die werden uitgezonden, veelal aangevuld met beroepsmilitairen en dienstplichtigen van andere eenheden. Zoals burgemeester Gilles al aangaf, is het ons een grote eer dat we bij deze gelegenheid aan de mensen die hier rechts van mij staan het welverdiende draaginsigne Nobelprijs VN-militairen mogen overhandigen. Bij deze vraag ik de korpscoördinator-adjudant om te starten met de uitreiking.
Dames en heren, mag ik nog een hartelijk applaus voor de mensen links van mij? Want ik denk niet meer dat het terecht is voor de inspanningen die zij hebben verricht. In de hele ceremonie had ik er niet op gerekend dat ik nog een stichtelijk woord tot u mocht richten. Zit u allemaal? Diegene die niet zit, ga even makkelijk staan. U heeft het daar straks gehoord. Wij bieden dit aan als Defensie Grondgebonden Luchtverdedigingscommando. Dat is een leuk woord voor Galgje. Of leuke woorden eigenlijk. Eigenlijk de oude groepgeleide wapens en de oude commando luchtlatjerie. Samengevoegd en dan krijg je zo'n heel lang woord. Ik heb het niet verzonnen. U zult het ermee moeten doen. Maar voor degene die dit wat zegt, we zitten nog steeds op de pil. En dat kent u wel. 100 jaar geleden, om precies te zijn eigenlijk op 1 maart 1917, in een periode waarin de wereld rondom Nederland in brand stond, de Eerste Wereldoorlog, werd in Nederland vanwege het feit dat de oorlogvoerende partijen gebruik maakten van vliegtuigen, een luchtverdediging opgericht. Als u bij ons ooit eens een keer op de basis wil komen, dat kan. Op woensdag, ik ga even reclame maken. Op woensdag en donderdag is de historische collectie altijd open. U kunt dat bellen. Ik weet het nummer uit mijn hoofd niet. Maar daar kunt u wel achter komen en dan kunt u de hele geschiedenis van de luchtverdediging zien. En dan zult u zien dat het eerste kanon wat wij gebruikten gewoon een stuk artillerie was wat ingegraven werd in de grond. En daar deden we het mee. Ik kom straks wel op waar we nu staan. En als we dan 23 jaar verder gaan, dan zitten we in de meidagen van 1940. En ik denk dat die ons allemaal wel helder voor de geest staan. Per slot van rekening herdenken wij niet voor niets op 4 mei de gevallenen van 1940, 1945 en al diegenen die daarna van de koopvaardij, militairen, verzetslui, die daarin zijn gesneuveld, maar ook in de missies daarna. En op 5 mei vieren we dan dat we zijn bevrijd en dat we vrij mogen zijn. En in de meidagen van 1940 heeft de luchtverdediging met name rondom Den Haag, de residentie, een slag uitgevoerd die de Duitsers nogal een gevoelige tik heeft gegeven. En de getallen verschillen. Maar er wordt gesproken over tussen de 200 en 300 vliegtuigen die daar toen zijn vernietigd, in de lucht, dan wel op de grond, als mede door de gevechten die de luchtverdediging heeft gevoerd. En we mogen dankbaar zijn dat er toen mensen waren die dat oppakten. Gaan we verder in de tijd, weer ongeveer 23 jaar, dan komen we in de periode van Nieuw-Guinea. En in die tijd, ik sla even Indië over, want dat deden we als luchtlatjerie eigenlijk heel erg weinig. Geen onbelangrijke tijd, maar daar zaten we weliswaar als militairen, maar niet als luchtlatjerie. Maar Nieuw-Guinea weer wel. En we hebben onlangs hebben wij een bronzen schild mogen uitreiken. Dat is de hoogste onderscheiding die de commandant landstrijdkrachten kan uitreiken aan een groep, aan de Nieuw-Guinea-veteranen. Dan gebeurt er een hele tijd niks. Nou ja, niks. Er gebeurt heel veel. Maar in ieder geval niet op het front van gevechten of andere zaken of missies. Dan komen we in Unifil, waar we net deze mensen voor hebben gedecoreerd. En uiteindelijk zien we dan de oorlog ontstaan in Joegoslavië. En ik denk dat dat allemaal wel goed voor de geest staat. Daar hadden we alles te maken met mensen die elkaar goed naar de keel grepen. En als luchtlatjeristen hebben we daar ons steentje aan bijgedragen om vrede en veiligheid te brengen. Niet met onze kanonnen, niet met onze raketten, maar als mensen op de grond die probeerden om de partij uit elkaar te houden. In een heel andere hoedanigheid. Ondertussen in de jaren 90 kennen we ook nog wel de Eerste en Tweede Golfoorlog. En daar hebben onze collega's van de groep geleide wapens opgetreden in Israël en Turkije. Dat deden ze daarna nog een keer, 2003. In die tussentijd begonnen we ook langzaam maar zeker naar Afghanistan te staan. En in Afghanistan hebben we met de luchtlatjerie opgetreden in wat wij noemen psychological operations. Psychologische operaties. Het winnen van de harten en de gedachten van mensen. Op een wijze door ze
beter kennis laten maken met wat het is om in vrede te kunnen leven. We moeten niet vergeten dat in Afghanistan sinds 1980 een oorlog woedde. En daarna zijn we naar Turkije gegaan. Ondertussen waren we samengevoegd als groep geleide wapens en commando luchtlatjerie tot het Defensie Grondgewonde Luchtverdedigingscommando. En in Turkije hebben we 2 jaar gestaan. En hebben we Turkije beschermd, plaatsen beschermd, samen met Amerikaanse en Duitse collega's, tegen mogelijk ballistische raketten uit Syrië. En misschien hoor ik u nu denken, ja maar ja, die hadden we toch opgeruimd. U wil niet weten hoe snel anderen weer raketten erbij kunnen maken. Dus we kunnen denken dat we de wereld veilig hebben, we kunnen denken dat we de wereld veilig kunnen maken, en we kunnen heel veel, maar kunnen dat niet zonder u. Uw steun is keihard nodig. Hier in Nederland, maar ook voor de mensen die voor ons in andere naties bezig zijn om trachten daar vrede te brengen. En ik denk, zoals de mensen die hier links van mij staan, u zeker kunnen vertellen, dat is een hell of a job. Want ver van huis, zonder je vrienden, zonder je familie, maandenlang proberen de dingen goed te doen voor mensen die goede dingen verwachten en die goede dingen mogen verwachten, voor mensen die in oorlogsgebieden zitten, dat is iets wat we onszelf nu hier in Nederland, in de situatie waarin wij zelf leven, nauwelijks meer kunnen voorstellen. Wij hebben het hier ongelooflijk goed. En we zouden geen Nederlanders zijn als we af en toe niet zouden klagen. Maar we mogen ook goed beseffen dat we al meer dan 70 jaar in vrede leven hier in Europa. En dat dat te danken is aan de wijze waarop wij met elkaar omgaan. En eigenlijk van mij uit een oproep waardoor wij als militairen, als mensen die hier links naast mij staan, misschien niet meer nodig zouden zijn om eens een keer wat meer links en rechts van elkaar te kijken. Je buurman en buurvrouw in de ogen kijken, die vreemde is in de ogen te kijken en te bedenken dat het een mens is zoals wij. En misschien, afhankelijk of dat mag, een borrel te drinken of fris, maakt op zich niet zoveel uit, hier op dit plein of op andere pleinen in Venray, en met elkaar te praten over wat je nou werkelijk beweegt als mens. Dat wens ik ook echt ons allen toe, want dat zou ons werk bijzonder makkelijk maken en misschien zelfs overbodig. En dat scheelt belastinggeld. Want als u het niet goed doet, als de mensen in het wereld niet goed doen, dan mogen wij opdraven, het kost u belastinggeld. Wij doen het graag voor u, maar wel graag samen met u. Ik wens u voor vanavond een heel bijzondere, goede avond toe. Geniet van de kapel die hier achter me zit. Zoals ik al zei, het is het beste van het beste. En dat meen ik ook serieus. Ik heb ze verschillende keren mogen horen spelen en ik ben elke keer weer onder de indruk. En ik weet zeker ook dat ze vanavond, het zou me trouwens verbazen dat het niet zo doen, maar dat ze vanavond hier een fantastische show aan u zullen geven. Geniet ervan, een hele prettige avond. En nogmaals, als u bij ons op de basis wil komen kijken, woensdag en donderdag, de historische collectie is voor u open. U bent van harte welkom. Koos adjudant, wilt u alstublieft het Wilhelmus laten spelen?